Welkom bij de Wat maakt jou rijk challenge dag 1. Super tof dat jullie erbij zijn. Of dit in de replay kijken. It's all good. Ik wil vandaag met jullie een van mijn nummer 1 tools delen om je rijk te voelen. En ja, het is niet zo moeilijk, maar je moet het wel doen. Let's go. Wat maakt jou rijk? Nou, allereerst is het misschien wel even leuk om te kijken, nou, wat is rijkdom nou eigenlijk? Ja, want het is wel een heel leuk, mooi woord, wat heel veel mensen, denk ik, met geld associëren. En ja, moet dat wel of niet? Of is het allemaal, gaat het eigenlijk allemaal over energie? Hoe is dat voor jou? Wat is voor jou de definitie van rijkdom? Schrijf dat eens op voor jezelf. Denk er heel eventjes een paar minuutjes over na. Alles wat in je opkomt, ik ben heel benieuwd. En daarna zal ik vertellen hoe ik het zie. En ja, daar wat dingetjes met je over delen. Nou, voor mij is rijkdom eigenlijk doen waar je blij van wordt en energie van krijgt. Doen waar je goed in bent. Eigenlijk je goud gebruiken. En doen wat je wil doen. Wat je belangrijk vindt. Wat je in de wereld wil veranderen. Of waarmee je de wereld verrijkt. En als die drie dingen samenkomen, dan voel je je rijk. Want je mag lekker doen waar je zin in hebt. Je doet iets waar je heel veel energie mee opwekt. Je goud, dat is in mijn ogen alles wat je in je leven tot dusver hebt meegemaakt. Dus dat is, ja, dat zijn je levenservaring, maar dat is je kennis, je talent, je inzichten, ja, eigenlijk alles wat je weet en leert en kent. En wat van waarde kan zijn voor jezelf, maar ook voor anderen. Dat is in mijn ogen je goud. En als je dat mag gebruiken, maar als je dat mag inzetten, ja, dat voelt heel moeiteloos, omdat je meestal best wel veel goud in huis hebt. En ook meer dan je denkt. Dus het is eigenlijk best heel makkelijk om daar iets mee te doen. Het is misschien wel spannend, maar als je het eenmaal voelt, dan is het ook makkelijk. En als jij iets doet wat je belangrijk vindt, en ja, jouw goud heb je niet voor niets. Je hebt dat gekregen omdat je er iets mee moet doen, maar ook omdat ja, het bij jou past, omdat het jouw ding is en omdat je het belangrijk vindt. Als je iets gaat studeren wat je helemaal niet interessant vindt, dan is het ook veel moeilijker om die studie te doen. Dus zodra je eigenlijk op het veld van energie gaat, op het veld van hey, dit vind ik echt super, super, super leuk en dit doe ik graag en ik vind het ook nog belangrijk, ja, dan verrijk je er echt de wereld mee. Want dan voelt het altijd als makkelijk. En dan voelt het altijd als overvloed. En dan voelt het altijd als dat je eigenlijk een magneet wordt ook. Voor de mensen die dat wat jij te bieden hebt, interessant vinden. En als een van deze drie dingen niet werkt, dan kun je geen impact maken. Dan krijg je die connectie niet. Dan voelt het lastig. Dan voelt het gedoe. En ja, dus eigenlijk in mijn ogen is de rijkdom als het allemaal ja, lekker, lekker samenkomt. En waarom is het nou handig om je hiermee überhaupt mee bezig te houden en om te weten wat jou dan rijk maakt? Nou, als je jezelf heel goed kent dan, en je weet heel goed wat jouw goud dan precies is en wat je te bieden hebt, dan kan je het natuurlijk ook veel makkelijker uitdelen. En je kunt ook veel betere keuzes maken op het moment dat je heel goed weet van nou, dit is echt mijn ding, hier ga ik echt goed op. En dit vind ik eigenlijk een beetje, ja, dat is gewoon niet zo mijn ding, dat is weer voor iemand anders. Als je dat helder hebt voor jezelf, dan wordt het natuurlijk veel makkelijker om keuzes te maken van nou ja, dat geeft me niet zoveel energie, daar ga ik niet zoveel van doen. En dat wat me wel energie geeft, daar ga ik meer van doen. Dat is ook altijd mijn lijfspreuk. Do more
of it makes you happy. En ja, eigenlijk volgt de energie dan vanzelf. Dus op het moment dat je bijvoorbeeld heel laag in je energie zit en je, ja, je bent niet helemaal happy, dan is vaak gewoon even terug naar wat is eigenlijk mijn ding? What makes me tick, om het zo maar te zeggen. Dat is eigenlijk soms al genoeg om die energie weer even te shiften. En daar dan weer meer van doen, zorgt ervoor dat die energie weer terugkomt. En dat je dus ook weer veel meer kan. En dat je ook veel meer aantrekt. En ja, andere mensen weten veel beter wat ze aan je hebben op het moment dat jij helder bent in van, hé, nou, dit vind ik belangrijk, dat niet. Hier krijg ik energie van, hier niet. Ja, eigenlijk in alle opzichten heb je er voordeel van als je het zelf helder hebt. En je straalt veel meer energie uit als je focust op energie hebben. Als je focust op dat waar je blij van wordt. Ik heb het zelf best lang verkeerd gedaan. Of nou, verkeerd is misschien een beetje een groot oordeel erover. Maar het is in ieder geval wel dat ik op een gegeven moment in één keer realiseerde van, ik ben best wel heel erg bezig met het feit dat ik het niet heb, die energie. Vanwege mijn chronische ziekte, die ik al sinds 2005 heb, dus ik ben daar al aan gewend, heb ik eigenlijk altijd de overtuiging of het verhaaltje gehad van, ja, maar ja, ik ben ziek, dus ik heb nou eenmaal gewoon heel weinig energie, want ja, dat hoort daar nou eenmaal bij. En ja, zware medicijnen. En eigenlijk had ik mezelf een beetje in dat lot geschikt. En ik had ook de focus verkeerd liggen. Want ik ging eigenlijk gewoon ervan uit dat ik geen energie had. Dus ik ging mijn weekplanning daar ook op aanpassen. Ik ging mijn dromen daar ook op aanpassen. Want ja, ik kan niet te groot dromen. Want ja, dat is helemaal niet haalbaar. Want ik heb geen energie. En op het moment dat je die shift maakt naar, hey, waar krijg ik wel energie van? En je niet meer bezig gaat houden met energie lekken, verandert er iets. En ja, dat was voor mij best wel een eye-opener. Zo simpel eigenlijk. Maar ja, ik was eigenlijk de verkeerde plant water aan het geven. Ik was de hele tijd aandacht aan het geven aan het feit dat ik iets niet had. In plaats van dat ik aandacht gaf aan hetgeen wat er nog wel was. En in plaats van dat ik dus dat beetje energie wat ik had, ging vermenigvuldigen. En ja, eigenlijk was daarna de keuze dus heel makkelijk. En ja, delen is vermenigvuldigen. Dus door je rijkdom te delen, wordt het ook nog meer. Er ontstaat een rimpeleffect. Al help je maar één iemand met dat goud wat je hebt. Al geef je maar één iemand een positief energievibe mee. Dan gebeurt er al iets bij die ander. En wie weet wat die ander weer doorgeeft aan weer iemand anders. En ja, weet je, dus hou je daarin niet in. Zou ik willen zeggen. Dat is een uitnodiging. En ja, alles is energie. Dus als jij positieve energie uitstraalt, dan komt die positieve energie ook weer bij jou terug. En word jij er ook weer rijker van. En dat kan je zo breed zien als je zelf wil. Door je rijkdom te delen, verrijk je dus de wereld. En ja, dat is altijd een goed idee natuurlijk. Ja, ik zal even heel kort iets over mezelf vertellen. Ook als uitnodiging naar jou om ook meer over jezelf te gaan delen. En dan met name focussen op dat wat jou maakt natuurlijk. Jouw rijkdom. Jouw goud. Nou, ik ben Kat Kolno en mijn bedrijf heet Chicarica Producties. Dat komt omdat ik 10 jaar geleden gevraagd werd om een producer te zijn bij een fotoshoot voor een groot merk. En dat is iets wat ik hiervoor lang geleden ook al deed. Ja, dus dat was produceren. En ik dacht, ja, dat ga ik doen. Dat is leuk, dingen regelen. Maar ik kwam er al snel achter dat het eigenlijk helemaal mijn goud niet is. Ik kan het wel, maar ik vind het niet leuk. Dus één van de drie dingen matchte niet. En ja, uiteindelijk besloot ik me te gaan richten op fotografie. Ik vond het heel erg leuk om mensen te fotograferen, omdat ik mensen wilde laten zien hoe mooi ze zijn. En ze ook een beetje zelfvertrouwen mee wilde geven. Maar het grappige was dat ik tijdens die fotoshoot er eigenlijk achter kwam van, hey, ik vind het heel leuk om jou op de foto te zetten. En ik wil heel graag laten zien hoe mooi je bent.
Maar ik ging ze ook afleiden door ze vragen te stellen van, nou, wat vind je nou eigenlijk echt leuk en waar word je blij van en waar krijg je energie van? En dan zag je die ogen gaan stralen en werden ze steeds sprankeler, die ogen. En die foto's werden ook steeds beter. En ik dacht, hé, daar zit iets. Daar zit het verhaal. En het verhaal vond ik eigenlijk zeker net zo interessant als het fotograferen. En zo ben ik eigenlijk geswitcht naar mensen helpen met het vertellen van hun verhaal. Webteksten schrijven, social media profielen maken. Ja, en eigenlijk gaan kijken naar wat is nou eigenlijk jouw levensverhaal en jouw businessverhaal. En daar ben ik mensen nu iets minder uitvoerend, maar meer coachend mee aan het helpen. Daarnaast heb ik een podcast. Die heet de Kat Koolmoop podcast. Maar daarin stel ik altijd de vraag aan inspirerende ondernemers van wat maakt jou nou rijk? Wat is nou jouw ding? Ik noem mezelf ook wel eens goudzoeker, omdat ik het heel leuk vind om dat goud bij mensen terug te vinden. En ja, ik ben daarnaast ook blogger van een platform dat heet De Rijke Meisjes. En dat gaat ook over rijkdom in de brede zin van het woord. En ja, het heet De Rijke Meisjes omdat ik een rijk meisje ben. Ik voel me super gezegend met dat wat ik in mijn leven heb. Ja, mijn gezondheid is misschien niet helemaal optimaal, maar ik kijk altijd naar wat ik wel kan. Ik kijk naar wat het me gebracht heeft. Het heeft me heel veel inzichten gebracht. En ik voel me ja, eigenlijk ook heel erg gesterkt in dat ik dus andere keuzes mag maken. En ja, dat is eigenlijk best wel goed nieuws. Verder hou ik van nieuwe plekken ontdekken. Ik ben heel erg. Ik ben een manifesting generator als je verstand hebt van human design. Dat is mijn ding. Dat vind ik super leuk om mee bezig te zijn. En een manifesting generator is iemand die heel veel verschillende dingen leuk vindt, vaak. En daar ook energie van krijgt. En dus nieuwe plekken ontdekken, nieuwe mensen ontdekken. Ja, dat is echt iets waar ik super veel energie van krijg. Verder ben ik een ontzettend autonoom iemand. Ik vind het heerlijk om mijn eigen plan te trekken, mijn eigen ding te doen. En ik vind het ook heel erg fijn om in mijn eentje te zijn. Ik kan heel goed met mezelf door een deur. Verder hou ik van de voetjes in het zand lifestyle. Verhalen zijn de rode draad in mijn leven. En in mijn coaching en mentoring ben ik iemand die ja, eigenlijk best wel. Direct is best wel Amsterdams. Ik zeg gewoon wat ik zie en wat ik vind. En ja, mijn klanten waarderen dat enorm, dat ik direct ben. En ook dat ik ben natuurlijk wel lief, maar ik ga niet aan sugarcoating doen. Als ik iets zie waarvan ik denk, nou, dat is gewoon een smoes. Dat is een verhaaltje wat je jezelf vertelt. Dan zal ik het, ja, dan zal ik het altijd zeggen. Want ik geloof dat je daarmee veel dichter bij de waarheid komt. En verder ben ik iemand die nou, best wel open-minded is en ja, niet zo heel gek opkijkt van verhalen van mensen en van dingen die mensen meemaken. En dat ik, ja, ik been there, done that, got the t-shirt, om het zo maar te zeggen. En dat maakt ook dat ik dingen vanuit heel veel perspectieven kan zien. En dat vind ik zelf een van mijn ja, belangrijkste kwaliteiten en eentje waar ik heel, heel, heel blij mee ben. Ja, als het gaat om jouw verhaal, is het natuurlijk ook heel interessant om eens te kijken naar van nou, wat heb jij nou eigenlijk aan goud verzameld in je leven? En ja, welke reis ben jij eigenlijk aan het maken? En dan grijp ik een beetje terug op mijn studie. Ik ben film- en televisiewetenschapper en ik weet nogal veel van films. En waarom vond ik die films nou zo interessant? Dat zijn natuurlijk ook verhalen. Dat zijn heldenverhalen. En misschien heb je er wel eens van gehoord, van The Hero's Journey. Dat is onder andere een boek en een theorie van Joseph Campbell. En Joseph Campbell, die zei eigenlijk dat elk verhaal op dezelfde manier is opgebouwd. Elke film, elk boekenverhaal, maar ook dus ook elk levensverhaal, want films en boeken zijn natuurlijk gebaseerd op levensverhalen. Of ze nou waar zijn of dat ze fantasie zijn, het zijn wel
Het zijn verhalen met een begin, midden en een eind, waarin de held een bepaald avontuur tegemoet gaat. En dat avontuur, dat komt zomaar in één keer op de proppen. Vaak begint het verhaal met dat je eigenlijk best wel, nou ja, een soort kabbelend leventje hebt. En dat je denkt, nou, is dit alles? Of zo'n soort gevoel. En dan gebeurt er iets, waardoor de grond onder je voeten vandaan gehaald wordt. En op het moment dat dat gebeurt, dan word je eigenlijk uitgenodigd om een avontuur aan te gaan. De call to adventure, noem je dat wel. En op het moment dat jij op die uitnodiging ingaat, dan begint jouw avontuur. En op dat avontuur krijg jij allerlei obstakels waarschijnlijk te verwerken. Bergen en dalen waar je doorheen moet. Je krijgt waarschijnlijk dieren en draken op je weg. Maar je krijgt aan de andere kant ook vaak helpers mee. Als je kijkt naar klassieke films, Alice in Wonderland, Lord of the Rings, het verhaal van Ridder Lancelot en de Heilige Graal. Het zijn allemaal verhalen waarin de held onderweg ook geholpen wordt door een wijs iemand die hem of haar inzichten meegeeft. En daardoor kom jij verder op dat pad. En daardoor overwin je de obstakels. En daardoor verzamel jij uiteindelijk de ervaringen, het goud wat jij nodig hebt om ook uiteindelijk te groeien. En de uitnodiging is om ook uiteindelijk dus dat goud terug te geven aan anderen. En de wijze helper te zijn op de reis van iemand anders. En dat is hoe ik denk dat het leven in elkaar zit. En dat is ook waarom ik het zo belangrijk vind dat je weet wat het goud is. Dat je het gaat onderzoeken als je het niet weet. En dat je dit verhaal, dat je je realiseert dat je altijd ergens in een fase van jouw eigen hero's journey bent. En dat je dus ook niet per se op de bovenste top hoeft te zijn om iemand te kunnen helpen. Je kan ook in de fase waarin je nu bent, kan je al iemand die nog niet zo ver is ook al helpen. En ik heb zelf dat heel lang gehad. Dat ik dacht, ja, maar ik heb nog niet genoeg kennis. Want ik moet nog deze cursus doen. En ik moet nog dat seminar volgen. En ik moet nog dat doen. Dan weet ik pas dat ik genoeg weet. En dan weet ik pas zeker dat ik andere mensen kan helpen. Maar dat is niet waar. Je kan in elke fase van je leven kan je mensen bijstaan op hun hero's journey. En sta ook open voor dat andere mensen op jouw hero's journey meehelpen. En ook dat idee wat we hebben dat we alles alleen moeten doen. Nee, dat is niet de bedoeling. En het is uiteindelijk, het gaat niet om dat je het goud vindt. Want de reis is al het goud. En dat wat je daar leert, dat kan je allemaal meenemen. En het gaat niet om de ellende. Het gaat om natuurlijk de lessen die je daar uittrekt. Share the message, not the mess, hè, zeggen ze dan altijd. Ja, dus door je te focussen op wat je te bieden hebt, kun je meer geven. En nog even over dat goud. Weet je, je leven kan soms gewoon zijn gangetje gaan. Die hero's journey van jou, die is misschien helemaal niet zo heroic als iemand anders een hero's journey. En dat is all cool. Want eigenlijk heb je helemaal niet in de gaten vaak hoe ongelooflijk veel goud je toch in je leven hebt verzameld. Je hoeft dus niet een groot en meeslepend heavy leven te hebben om andere mensen te kunnen helpen. Eckhart Tolle heeft dat in zijn boek, volgens mij is dat De Kracht van het Nu. Daar heeft hij een verhaal over een zwerver die hij tegenkomt. En die zwerver die zit op een kist en die vraagt ondertussen aan Eckhart, ik heb geen geld. Wil je me geld geven? En Eckhart zegt, ja, nou, dat wil ik best doen. Maar je zit op een kist. Ik ben wel benieuwd, wat zit daarin dan? En die zwerft ze, nou, geen idee. En ze besluiten die kist samen open te maken. En what do you know? Die kist blijkt vol met goud te zitten. Dat is natuurlijk een hele mooie metafoor voor wat bij jou ook aan de gang kan zijn. Namelijk het feit dat je op een supergrote kist met goud zit, maar dat je gewoon geen idee hebt
wat er allemaal in zit. En door daar eens af en toe bij stil te staan en je te realiseren van, hey, wat heb ik eigenlijk allemaal en wat weet ik allemaal en wat kan ik allemaal en wat vind ik ook leuk daarvan om me aan iemand anders te geven. En deel dan ook dus wat jij in overvloed hebt. En vaak kan je dat heel makkelijk achterhalen wat dat is. Want dat waar het hart van vol is, loopt de mond van over. Hè? Dus waar je vaak en veel over praat, waar je veel over leest, waar je veel mee bezig bent, daar zit het. En ja, vaak is het voor jou super vanzelfsprekend dat jij dat kan. Ja, nou ja, ik ben nou eenmaal goed in schrijven. Ja, niks bijzonders. Ja, wel bijzonder, want iemand anders kan dat misschien niet zo goed als jij dat kunt. En dus, koester dat. Verder is het ook zo dat, ja, je kan alles bijleren wat je maar wil. En je kan enorm gaan studeren en allemaal cursussen volgen. En minder dan dat katten t-shirt. Maar uiteindelijk kom je erachter dat alles al in je zit. En dat je ook gebruik mag maken van die inner wisdom. En dat dat ook je goud is. Dus ja, als het gaat over dat wat jou rijk maakt, nou, dan is dit natuurlijk een belangrijk ding. Dus kijk naar wat er is en niet wat er ontbreekt. Nou, dat geldt ook voor de energie, maar dat geldt ook voor je goud. Kijk naar wat vind ik nou eigenlijk super belangrijk. Ga daar meer van doen. Do more of it makes you happy. En share the message, not the mess. Wat ik net al zei, van als je heel veel heftige dingen meegemaakt hebt. Ja, dan kan je daar de andere mensen heel goed mee helpen. Maar de meeste mensen zitten er niet heel erg op te wachten om een enorme bak ellende over zich heen te krijgen. Dus probeer daarin een mentor of een inspirator of een motivator te zijn. En geef die lessen mee die jij hebt geleerd, zodat de ander daar van kan pakken zoveel als hij of zij wil. En ja, ik vergelijk het altijd met een schaal met tapas. Vegetarische tapas, vegan, vlees, vis. En dat is al jouw goud. Dat zijn al de smaakjes die je in huis hebt. Dat zijn allemaal verschillende ingrediënten waar jij iets van gemaakt hebt, een aanbod. En het is aan anderen om te bepalen waar ze trek in hebben. En jij hoeft het alleen maar aan te bieden vanuit jouw liefde voor die tapas. En die ander mag het aannemen of niet. It's all good. Als iemand denkt, nou, ik heb geen zin in tapas. Prima. Dan hoef jij dus niet een ander gerecht te maken. Nee, jij blijft gewoon bij jezelf. Dat zie je natuurlijk ook heel veel gebeuren. Dat mensen zich gaan aanpassen aan anderen. Dat ze gaan pleasen. Dat ze denken van, ja, ik moet toch ja, erbij horen. En als ik me aanpas, dan, ja, dan vinden ze me misschien wel aardig. Maar ja, ik zeg, find your own crowd. En ja, als mensen niks met jou kunnen, dan ja, ga je gewoon andere mensen zoeken. En Eckhart Tolle heeft een mooie uitnodiging. Die zegt eigenlijk, become an alchemist. Transmute base metal into gold. Suffering into consciousness and disaster into enlightenment. En eigenlijk wil hij dus zeggen van nou, dat gaat ook een beetje over dat share the message, not the mess. Probeer dus het lijden wat je hebt meegemaakt in een bewustzijn te veranderen. En alles wat je hebt meegemaakt aan disaster op een, ja, op een lichtere manier door te geven aan anderen. We gaan van start met de opdracht van vandaag. Do more of what makes you happy. Nou, ik heb het al 4 keer gezegd inmiddels. Super belangrijk. En de opdracht is: maak een happy list. Door je bewust te zijn van dat wat jouw energie geeft. Dat waarvan jij zegt van nou, daar ga ik echt lekker op. Daar, weet je, als ik dat doe, dan vergeet ik de tijd. Dan wordt alles vloeit het. Zit ik in flow? Ben ik. Ja, echt mezelf. Dat zijn dingen waar je gewoon. Dat zijn hele belangrijke indicatoren, zal ik het zo zeggen.
En door je bewust te worden van wat die dingen zijn en daar meer op te gaan focussen, gewoon je aandacht verleggen, ga je er meer van krijgen. En dan straal je uit. En dan word je magneet. En dan worden dingen als op social media zichtbaar zijn veel makkelijker. Want als jij mag praten over wat jij tof vindt. En als jij mag het mag brengen vanuit het idee: ik heb hier tapas, neem wat je wil. Dan je komt niks halen, je komt iets brengen. Het geeft een hele andere energie natuurlijk, hè? Dus het is voor andere mensen ook veel fijner. Dus ja, dat is de opdracht. Pak een groot vel papier, pak je journal en beantwoord de vraag: waar word jij echt blij van? Wat geeft jouw energie? En schrijf dat op zonder na te denken. Schrijf gewoon alles wat je maar in je opkomt. Gewoon brain dump, woep, alles op papier. Die lijst die mag wat mij betreft oneindig zijn. Hoe langer, hoe beter. En ja, wat kan je daar dan mee? Nou, op het moment dat je dus denkt van, ik zit niet zo lekker in mijn energie, het stroomt niet goed, ik heb een slechte dag. Je mag ook gewoon een slechte dag hebben. Hè? Een slechte dag is niks mis mee, als je maar niet slechte maanden van maakt. Want je hebt veel meer invloed op je eigen verhaal dan je soms realiseert. En je kan dus altijd de happiness erbij pakken. Op het moment dat jij denkt, nou, bijvoorbeeld als je iets moeilijks moet doen voor je business en je denkt, nou, administratie, ik heb er geen zin in. Als je het combineert met iets waar je happy van wordt, dan wordt zo'n administratie in één keer een ander verhaal. Je krijgt er een hele andere energie van. Je gaat bijvoorbeeld een lekker muziekje opzetten, of je gaat tussendoor een dansje doen, of je gaat voordat je aan begint een boswandeling maken, of je beloont jezelf achteraf met een heerlijke wandeling op het strand. En zo connect je aan de dingen die je lastig vindt, die je wel energie kosten, ook een positieve vibe. En als je dat meer en meer gaat doen, dan wordt eigenlijk alles makkelijker. Nou, hoe lekker is dat? Dus, nou, dit is eigenlijk een simpele opdracht. Misschien heb je al een hele lijst. Schrijf dan gewoon alles bij wat er nu nog in je opkomt. En dan zie ik je morgen weer voor dag 2. En dan heb ik een hele, ook een hele mooie opdracht voor je. Als je vragen hebt, dan kan je mij altijd een berichtje sturen via DM op Instagram. Of via mijn mail, kat@katkono.com. Je kan ook lid worden van de Facebookgroep Share Your Gold als je dat wilt. Dan kan je eventueel je inzichten delen die je hebt gekregen van de Happy List. En ik wens jou dat je echt gewoon heel, heel, heel veel meer gaat doen met al die rijkdom die je hebt. Met al die de energie die je eigenlijk heel makkelijk kunt opwekken door gewoon meer te gaan doen van wat jou blij maakt. En deel die dingen op je socials. Dat vinden mensen leuk, want dan leren ze je kennen zoals je echt bent. En they love it. Heel veel liefs en heel veel succes. En tot morgen. Ciao.